Dit is uw auto links? Ja, dat klopt. In 1964, de Ford Mustang. Ja. En toen destijds gemaakt als boodschappenautootje voor de Amerikaanse huisvrouw. Maar je ziet het, hij is groot genoeg voor 4 mensen te vervoeren, hoor. Wat is er zo mooi aan om tijdens Koningsdag zo in zo'n stoet te rijden? De saamhorigheid. Dat is echt, iedereen is hetzelfde. Of je nou een tandarts bent, of je bent boer, of je bent kaasboer, of dat maakt niet uit. Als je maar een mooie auto hebt. Als je maar een mooie auto hebt. En de saamhorigheid nogmaals, het is het leuke ervan om zo'n dag te vieren. U heeft hem wel in de juiste kleur in ieder geval, hè? Ja, klopt, ja. Echt Koningsdag kleur, hè. Dus we zijn er heel trots op. Moet u er ook veel mee op de foto? Ja, heel veel. En mensen zijn er gek op. Nou, ik vind het mooi om naar te kijken. Ja. En waarom is het mooi? Ja, een beetje nostalgie. Het geluid. U zou zelf ook wel een keertje mee willen rijden, of niet? Ik zou er zelf wel eentje willen hebben. Ja. Hou je een beetje van auto's? Ja, zeker. Wel van die oude. Ja. Ja, lekker geluidje ook? Ja, zeker. Nou, prettige tocht. Dank u wel. Leve de koning.